En aan de stik, Dirk even. Dit is zo'n hele hoop burgers laten zien uitgelegd bij S-2B. Dat is natuurlijk een boek waar alle burgers staan die in het kunstgebied gebruiken. Maar er zijn er ook een paar bijgekomen, zoals Aviat en zoiets voor de lopjes. En lopjes Check is voor rare beweging in de lucht. De Tsjechen waren namelijk heel goed. Stel, nu rijdt een, zou ik zullen zeggen, een Fiat 500. Ja, zo'n kleintje. En dan doet u een motor van 260 pk. Dan begrijpt u dat u ook dit soort bewegingen in de lucht zou kunnen maken. En dat is toch een echt basismotor. En die korte dubbele vleugeltjes die zijn zo sterk dat wat je ook bedenkt, het maakt niet uit. Dit vliegtuig kan moeiteloos 13 keer de zwaartekracht verwerken, 13G. Stel, u weegt een smakelijke 100 kilo. Dan wacht je tot het snelheid uit is. En dan val je op de bol. Die is bedacht voor dit werk. Die is volkomen ongeschikt voor een gezellig reisje. Hij heeft geen bagage, hij heeft wel een bagageruimte, maar dan ongeveer een kerkruimte. Die heb je dan ook wel nodig, want hij gebruikt een beetje veel misschien. Het is wel een raar. Een van de jaren 50 kwam er niet meer een zorgen. En de eerste is te maken aan Nederland dat ik zo ver heb gekomen. Ik zeg dat het een andere manier is dan dat we hebben. Die was wel een outside. Dat is een hoofd dat de auto is. En dat is het goed. Dat is zwaarder, dan wordt het weer lichter. Dan wil de lunch dus weer naar binnen in plaats van naar buiten. Dit is de kracht weer. En dan laat hij het waarschijnlijk zijn eigen rol kijken. En dan is het weer. En gaan. En dan
ik uit huis ga en die vandaag 2 keer heb zitten. Uit huis ga is de laatste keer. Maar ik zei nog achter naar Nederland, omdat we eerst nog even in het scenario. Altijd echt alles uit wat er zit.